Bäden. Wir haf je Nelson seine Weisheit her. Hij hat uns je Horn laatst gefragt, als hij Jesus im Hort hat. En hij hat je Horn geholpen met Bäden. En nu haf je Horn ook Jesus angenommen. Dit vertelt je Horn seine Mama mir en dan vol mi fütz wie dat ik hod Kalasse einfach neen bei al van Nelson gebet. Dan wist ik dat Gott mijn gebet beantwoord had. Ik had je vraagt voor wijsheid van Nelson en God had je geeft. Nog meer mol als zo wat ik deel je kom van ik had uit de Bijbel en je bed genomen om voor onze Kjinja beden. Nog mol brak ik Efeze 1 vers 17 bij 19. Andere mol bed ik Efeze 3 vers 16 bij 19. Dan neem ik dat je bed uit de Bijbel en bed kraak dat en stel dat Kjinja noem doen. Hier is een bijspel waar ik bid, wanneer ik Kolosse 1, vers 9 bij 11 brug. Kolosse 1, vers 9 bij 11. Fuits vandaan aan als wie dat hierden, hield wie aan voor jen te beden. Wie beden, dat God jen mag te verstaan geven, wat zien wel en voor jen is, en dat jen dat niet onjuistliche aanzicht fehlen mag. Wie beden, dat je God te je volen leven kan. En durch gode Worten Frucht bringen en Gott immer nur erkennen lernen. En mag Gott jen stark machen, door nur aus seiner Macht herrlich is, dat je alles geduldig en met Freude uithullen kan. Mijn Gebet. Ik bid Gott, dat du Nelson magst te verstehen geben, wat dein Willen für ihn is, en dat ihm dort nicht unjässliche Ansicht fehlen mag. Ik bid, dat hij die te je vollen leben kann, dat hij durch gode Worten Frucht bringen wird en dat hij die immer nur erkennen leren kan. En Gott, magst du am stark merken, door nur aus deiner Macht herrlich is, dat hij alles geduldig en met Freude uithullen kan. Beden kost du al voor dein Kind lang eier du dat an die dreis. En dat blijft sehr wichtig durch dat Kind seine Lebenszeit. Du kost stel beden voor dein Kind. Oder du kannst even luiden met dat Kind taub beden. Wat besonder wichtig is, en wat dat Kind veel uitdeed, is wanneer hij dat hiert, dat du zien noem am je bed te God zaas. Wanneer wie ook han klossen je noem tom weiten wat Kjinja te leren, en wie han ans baste je doen, ik geloof zeer sterk dat dat wat het meeste uit je doen haf voor dat gode wat onze Kjinja nu han, als dat wat God aan eind gedaan heeft, durch onze gebeden. Wanneer onze kleine Kjinja met eenmaal in zo'n tijd neemt, wil zij den dag even zanken en zanken, dan bid ik, en ik word bold aan, die werden niet meer zo zinkers. Als de Kjinja ouder worden en ik met eenmaal niet wist wat ik zal doen, of waar ik die wat leren zal, dan bid ik. Ten bijspel. Wanneer een kind met eenmaal ganz en eindloos veel weer van de schaffen zal, dan vertelde ik dat te God zoals wanneer hij bezied me ging. Wanneer ik hem dat eerst verteld had, dan wist ik gewoonlijk wat ik daarmee doen wil. God hield aan zijn gebeden en hij antwoordde. We moeten bloos proberen genoeg zijn alles voor hem te brengen.